Zullen we het eventjes naar de stal brengen en dan even op kleurziekje? Dit is een expositie van de quiltgroep Kleurrijk. Deze past bij Dievel. Wij zien hier nu alle quilts die we met z'n achten al in makken hebben. Zie je een beetje op kleur en op maat. Dan zouden we dat aan hier ophangen kunnen. Wah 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 wah. Wah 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 wah. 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 Wah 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 wah. Wah wah wah. Dit is voor mij. En ik heb daarin hangen. En er zijn nog een paar, ja, die hingen nog net, die vinden nog beneden. Dus ik kan stickers zien mij nog. Zie je stiks? Ja, zie je stickers. Dus maar Hoe lang heb je net onwerken dan? Nou, ik ben 20 jaar bezig, dus het zijn erin van de jaren dan komen ze kleren. Hè? En nog een expositie, wat vind je ervan? Ja, geweldig. Ja, het is hartstikke leuk. Ja. Dit is een thema van een midweek geweest en daar zijn we alle drie heen geweest en we hebben alle drie dus verschillende quilts. Ja. Wat is het zo leuk om dit te maatje? Wat is er zo leuk aan? Het is heel rustgevend. En het houdt je heel erg in je hoofd bezig van, oh, wat zal ik nu doen? En ja, ik vind het heel erg leuk. Je creativiteit ontwikkelt. Dat vind ik er zo mooi aan. Verder is het echt voor op te hangen, het versier. En het werk ervan, dat is het mooiste. Het maatje, dat is het leukste. Het maatje is het leukste. Is het leukste, ja. Vooral het uitzietje van de kleuren, dat is, ja. Gaan we onderling ruzies af van, oh, zij is volle beter? Nee, no. Absoluut niet. Nee, no. Absoluut niet. Nee, no. Dat is er net bij, hè? Nee. En waar huizen thuis hingen? In de kast. Nou, ik heb twee in de kamer, één in de keuken, één in mijn hobbykamer en Bob op de slipkamer. En als ze nou naar Wikslik hebben. En de rest leidt op bed, Bob op het rozenbed. En dan heb ik dus even Wikslik eventjes. Ik maak de tijd van de heren zaten, denk ik, nou dan de simmeren eventjes en dan weer eens even wat fleurigs zaten. Dus dat Wikslik hou, ja. Nou, we zijn al bezig om alles op te hangen. En de kleuren wat bij elkaar, beetje de technieken wat bij elkaar te hangen. En dan sneuren, dan hebben we een expositie sneuren van 10 tot 5. En we hopen dat er heel veel mensen komen om te zien.